ik werk voor Monumentenwacht Friesland. En ja, ons dagelijks werk is bouwkundige inspecties aan monumentale panden, oude gebouwen. En in kaart brengen wat voor gebreken er zijn en daarmee hoge onderhoudskosten of vervolgkosten te voorkomen. En is dat wat leuk? Dat is prachtig, dit is een geweldig beroep. Ja? Een geweldig beroep, ja. Ja, zo'n mooie baan heb ik nog nooit gehad. Nee, geweldig, ja. Nee. Begint helemaal te stralen, hè? Ja, nou ja, je bent ook met een stukje geschiedenis bezig. Het is, ja, dat vind ik machtig. Dat vind ik machtig. Birds and bees and all the flowers and trees, the fishes on the line. Girls and guys and yellow butterflies sing hello summertime. A homemade boat and a river to float with nothing on our minds. Summer moon above, two people in love singing hello summertime. Summertime, laying back in the sun. yes, summertime. Having summertime fun. It's a time for two, just me and you and the summertime. Ja, het ademt wat geschiedenis uit. Ja, soms moet je eens even voorstellen hoe dat zoveel jaar terug geweest heeft. Ja, het is... Ja, er is wel eens wat over te fantaseren. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, dat vind ik prachtig. Dat vind ik prachtig. Ja, dan... ja. Dan just de ridders en de jonkvrouwen. Ja, zeker. Ja. Zeker, ja. Nee, als je dan op inspectie bent en je ziet even wat om je heen. Nee, je draait even rustig een shakeje en nou, ja, dan prakkerseren we wel eens even over. Ja, dat is mooi. Ja. Nou gaan we naar de grot. Dat is ook een rijksmonument in dit park, zoals er zoveel zijn. Dus, en die gaan we even onderwerpen aan een bouwkundige inspectie. En wat zou daar dan al in gebeurd wezen in die grot? Ja. Dat, Maar die ridders en de jonkvrouwen. ja. Nou, niet. Ook in latere tijden gebeurde daar wel eens wat, hoor. Ja. Ja. Ja, vertel eens. Nou, ja. Kom je zelf uit het dorp, dus je weet een hoop, maar dat wordt niet allemaal op televisie. Het is al van jongens af aan dat ik in dit park kom. En dus eerst met mijn ouders, later te spelen. En nog later inderdaad, dat zou ik ook niet vertellen, hou op. Nee, nou loop je er met de kinderen erheen en voor je werk kom je hier natuurlijk. Dus dat is, dat is, daar hebben we ook mee, tuurlijk. It's a time for two, just me and you and the summertime. Hupsie. Zo, dat spul je hem opruimen, Bart, jongen. Die schoenen. Ja, die stak met schoenen, die gooien we hierin. Kunnen we die daarbij schuiven, hier zo. Zie, zo krijg je een beetje ruimte. Zit de vrachtwagen al vol of heb je nog wat er nog wel bij kan? Nee, de bak, die waren hartstikke vol. Die worden vol gepropt. Alleen, we kunnen die wagentober niet 100% vol maken, we hebben hartstikke kleding. Maar dat is voor jou in het algemeen wel de uitdaging om al die hoekjes en al die gotjes op te vullen. Ja, dat komt precies. Hoe weet je dat? Nee, ik stap de trailer zo vol. Dat hebben hier ook wel geweest. De lange mannen gooien de trailer in één middag of één morgen vol. Nou, en ik doe er veel langer over natuurlijk. Maar elke gaatje van de stoel zo, dan pak je kleren, dus de gouden kleren en vroeger allemaal helemaal vol maken. Totaal vol. Kun je ons misschien nog even een trucje share hoe je dat aanpakken bij zo'n vrachtwagen? Hoe ik het vol maak? Hoe je dat doen met die hoekjes? Dat Nou, wordt dat eigenlijk zou wel ik wel even zien. Heb je de kleren naar bad? Kleren? Nee, neem een stak met kleren mee. Wacht maar even. Hupsie. Die scheuren gewoon die zakken open, ja. En doen we, mag eigenlijk niet meer, maar doen we gewoon zo. Hey. En hoeveel jaar doe je dit nou al? Dit? Even denken. Ik ben bij Emmo's, ja, ik denk wel 25 jaar.
Ik ben hier gekomen met een beetje loswerk. En toen hebben mij, ik ben internationaal chauffeur geweest, hebben mij gevraagd, wil jij rijden naar Roemenië? Nou, ik zei, wil ik wel. Hebben we een trailer, een truck hebben we gekocht en een trailer hebben we gekocht. Toen heb ik 16 jaar altijd naar Roemenië gereden. Elke maand. 1 vracht. Maar soms deed ik een jaar 13, 14 vrachten. Dan kwam ik thuis. De vrouw op dag zeggen, alles weer voorladen en weer weg. Dat was mijn hele leven zo. Zie je, oh, godverdomme. Mooi, mooi. Voor de keel kreeg je een dikke valk op je kop. En hoe oud ben je nou, als ik vraag je mooi? Ik word dit jaar 85. En wordt het dan net een keer tijd dat je mooi pensioen gaat? Nee, pensioen. Ik heb al lang pensioen. Nee, ik sta 's morgens om 4:15, half uit bed uit. Dan ben ik wakker, ga s'avonds om 11:30 naar bed toe. En dan lig ik 's morgens op de wacht dat de wekker afloopt. En hoe belangrijk is het nou dat er nog altijd wat naar Roemenië bracht? Jongen, Roemenië is zo arm, hè, dat eerlijk waar. Wij, mag ik dat ook zeggen? Wij jammeren en wij zeuren. Wij hebben het hier zo slecht, hè? Maar we hebben het helemaal niet slecht. Die mensen hebben het slecht. Heb je dan een schuur en een muis? Dan kan je beter doorheen. Hier zo. Kom je ook. Ja. En als ik gezond blijf, dan ga ik er mooi door zo. Wij wensen je een soort succes. Oh jongen, hartstikke mooi. Moest erbij zijn, veel gezondheid. Anita. Nee, maar eerlijk, ik voel me zo jongen, ik huppel erom, joh. En dan lacht het zo. Ben je ook Steven de Korn heeft, dan kunnen we lekker zo doen. Goeie. Goeie, hier ben je rek. Ja. Wat ben je aan dan? Ja, bij mij zeg maar wat bloemetjes in, hè. Wat komt erin? Wat dacht? Zit er al in. Oh, Bouwwoningjas. wat hè? Wat, hè? Wat zou je? Ik zal even een opzichtje. Kennen we vinden. Zulke dingetjes. Dan maar aan met mooie bloempjes worden. Aha. Balbegonia's, als er nog nooit voor had. Balbegonia's. Ja. En als je nou zo bezig bent, wat denk je dan aan? Gewoon naar het bloempjesplantje, hoor, nee. Als dat bezig bent, wat denk je dan nog gewoon? Ja. Ook hier een beetje een normaal gesprek van Maatje Maat. Moet je eens een gesprek met je maken? Dat kan ik niet. Ik ga nooit een gesprek. Nee? Nee, waarom dat? Nou ja, nog meer om, dat weet ik niet. Als ik hier alleen zit, dan haast dan net een gesprek, hoor. Nee. Maar dan denk je misschien wel nooit dingen. Nee, alleen op lampjes erin zetten. Ja, maar dat is een makkelijk putje. Dan kan je gedachten met oud dwalen. Daarheen. Ja, dat vreeg ik jou. Nee, dat ook niet. Nee. Je bent net zo'n tinker. Nee, waarom dat? En dan moet je horen hoe tinken. Je zet je allemaal erin en ben je klaar. Ja. En is dit een grijfstien? Ja, je moest erom worden. En dan haal ik zelf op, hoor. Moest die roemen worden? Ja. Zo, zo hard ben, dan roem je ze op. De graven. Nou, dan moet je zelf wel vertellen dat ze ze oproemen. Ik zeg, ik ga hem zelf wel op. En wat maak je daar nou mooi dan? Ah, voor aardigheid. Voor de aardigheid. Ja, dat staat er zo mooi. Hoe zit de stekkenslijn worden? Dat dingen daar een 100 jaar oud. Dacht je van dan maak je het stien maar her. Dan lijkt me dat mooi steen. Ja. Mooi skin maken en dat staat er. Nou, ik heb pad. Maar dan ben je dus jouw voorouders. Nee, van een vrouw. Oké.